Welkom bij een nieuwe Inspire to Impact. Vandaag een boodschap over de titel Only God Can Judge Me. Alleen God kan over mij oordelen. Nou, wat een geweldige zin en ik geloof ook echt dat dit waarheid is. Alleen het is een halve waarheid. Misschien heb je ook wel eens last namelijk van vervelende en irritante gedachten die jou veroordelen. Misschien wel de stem van iemand anders, je vader, een moeder of misschien wel van een vriend of een vriendin. Of gewoon jezelf, dat je jezelf veroordeelt. Nou, ik zou zeggen, wees niet bang, maak je geen zorgen. Want voor wie gelooft in Jezus, zal er geen veroordeling zijn. Dat zien we namelijk als er een vrouw die op hete daad betrapt wordt, overspel pleegt en voor de voeten van Jezus gegooid wordt. En de mensen die een aanklacht tegen haar hebben, haar veroordelen, zeggen tegen Jezus en roepen tegen hem, we moeten haar stenigen, we moeten haar straffen. En wat denkt u, Jezus? Terwijl Jezus neerhurkt en nadenkt, hij schrijft wat in het zand, zegt het, en dan spreekt hij en zegt hij, wie zonder zonde is, die mag haar veroordelen, die mag haar bestraffen, stenigen. En één voor één lopen de mensen die haar aanklaagden weg. En Jezus staat op en zegt tegen de vrouw, waar is iedereen? Is er niemand meer die jou veroordeelt? En de vrouw zegt, het klopt. Er is niemand die mij meer veroordeelt. En Jezus zegt, zo zal ik u niet veroordelen. Ga en stop met zondigen. En ik zal u niet veroordelen. Prachtige boodschap en verhaal van Jezus, waarin duidelijk wordt dat er geen oordeel is voor wie in Jezus gelooft. En ik wil je vandaag aanmoedigen om afscheid te nemen van jouw gedachten die oordeel brengen. Afscheid nemen van alles in je verleden en het oude wat jou veroordeelt. Maak een nieuw begin, maak een nieuwe start. Als je opnieuw wil beginnen, dan geloof dat alleen God een oordeel over jou kan uitspreken, maar door zijn zoon Jezus hij jou vrijmaakt van elke veroordeling, door in hem te geloven. Bedankt voor het kijken en ik hoop dat ik je weer bemoedigd heb en mag inspireren met deze boodschap, dat only God can judge me.